De bomen bepalen het aanzicht van een hellingbos. Minstens zo mooi en interessant is wat er allemaal op de bodem groeit. We zijn hier bij een plek waar inderdaad een variatie aan soorten staat, voorjaarsflora, kort bij elkaar. Dus daar kunnen we eens even mooi langs gaan. Ja. Ja, deze is al uitgebloeid, is het speenkruid. Die is eigenlijk al heel vroeg, zeg maar. In februari kun je die al tegenkomen, zo'n mooi geel bloemetje. Nog voor het voorjaar. Ja. Eigenlijk nog voor het voorjaar, de eerste aankondiging van het voorjaar. Bosanemoon die we hier zien staan, die is dus nu heel mooi in bloei op dit moment. Even kijken, richting jou hebben we dan hier nog witte klaverzuring staan. Okay. Heeft een beetje een blaadje als klavers. En die kunnen ook afhankelijk van de lichtintensiteit komen die meer omhoog of ingeklapt. Mm-hmm. Hier zien we weer bosanemonen, alleen een heel andere kleur dan iets hogerop. Klopt, hier zie je een hele mooie witte. Maar hierachter zie je bijvoorbeeld een bosanemoon waar inderdaad toch wat meer roze in zit. Hoe komt dat kleurverschil dan? Is ook deels genetisch. Kan ook met het stadium waarin de bloei is. Dus een jonge bloem kan witter zijn dan een oudere bloem. Maar er kan ook gewoon wat genetische variatie in zitten. Zoals bij ons is met onze haarkleur. Oké. En we zien kleine marietjes. Nou ja, dat is een muur. Oh, een? Dat is geen muur? Ja, toch, zo heet hij. Dat is een muur. Als er zo'n muur staat tussen ons en de buren, hebben we het goed, toch? Ja, absoluut. Het is jammer dat we geen geurtelevisie hebben, want hier hangt een hele sterke geur. Klopt. En hier hangt nu een lekkere geur, moet ik zeggen. Dat is de geur van daslook. Die is op dit moment heel prettig, vind ik. Hij kan later in het seizoen wat overweldigend zijn. Nu staat hij nog niet in bloei, we zijn nog wat vroeg. Maar in de loop van mei is dit wel een van de laatste voorjaarsbloeien die een witte deken in het bos legt. Allemaal witte bloemetjes? Allemaal witte Kleine bloemetjes? Kleine bloemetjes, meerdere bij elkaar. En dan heb je van die hele tapijten vol met daslook. En de naam daslook, dan denk ik dat is look voor de das. Dus hier komen ook dassen voor? Nou, die associatie zit er wel in. Vroeger was inderdaad het idee dat daslook vooral voorkwam bovenop op een dassenburcht. Dat de plek was, vandaar die combinatie daslook. In Duitsland is het beerlaug. En daar zit weer de associatie met de beren die dat dan eventueel zouden eten. Dus... Hier zitten wel dassen, maar hier zitten toch geen beren? Hier zitten dassen, maar gelukkig geen beren. Ja, dan gaan we weer helemaal naar boven. Ja. Bloemetjes die we in het bos hebben gezien. Oké, dat is er een die we nog niet hebben gezien. Een sleutelbloem. Ja, we begonnen deze reportage over de hellingbossen op een holle weg in het IJzerbos. En we eindigen op een holle weg op de bergzijde. Klopt, inderdaad. Nu zie ik daar nog iets staan. Is dat ook voor jullie? Klopt, dit weiland is ook van ons. Net zoals hier aan de andere kant van de holle weg. En in die weilanden hebben we inderdaad wat stukken afgezet en die zijn ingeplant met bosplantsoen. Boomvormers, bestdragende struiken, dat soort zaken, zodat dat wat meer uitgroeit en dat dan die bossen ook wat meer met elkaar verbonden zijn voor de dieren. Ja. En die dieren daar die zien dan van, hé, we moeten die kant uit? Nou, ja, inderdaad, zo werkt het wel. Ze hebben dan wat meer dekking en voor de vogels zorgt dat ook voor een wat natuurlijke verbinding en ook voor bijen en insecten zorgt die bloemrijkdom voor een goede verbindingszone. Ik wil alleen nog oversteken naar mijn auto. Is dat nog ver? Nee, we zijn er bijna en gelukkig is het vlak.